Dus had de commissie besloten om de wedstrijd eerst rond 3 uur uit te stellen. En nu is het doel om omstreeks 11 fjouweren heen het 10 minuten kort te jaan. Ja, Elke, dit had natuurlijk consequenties voor de wedstrijd. Want hoe komt het nou straks? Volle uitstelmogelijkheid is er echt niet meer, hè? Nee, zij maaien nog de laatste start om 4 voor fjouweren dan. Want dan is het volgens het handboek van de SKS net meer mogelijk om te starten. Dus ik net de volle vals gestarten voor de skippers, want ze moeten los. We zorgen dat er al 2 gele ballen in het startschip hingen. Dat jouwt aan dat het 10 minuten Scott West is. We zien een rode vlaggenwapperien. Die had te krijgen met de baan die we zielen. In eerste instantie wie het doel van de commissie om hier een op- en delbaan in te lezen. Maar Sjoen de windkracht van 5 maar uitzitters naar 6 achten ze dat net verstandig. Omdat er grijpmomenten in zitten. En dus krijgen we het oude vertrouwde songles hier. Ja, en wordt hier onjong maar de grote letter A op de kotter, de 7 wolven. En dat betekent dat er fjouwerboeien in het water lezen. De eerste boei, nummer 1, een mooi gele pet zoals het hier heet, die met bakboord rond worden. Dus we draaien 10 klok in. Dan onder een fladde wien, hele wiense rek. En dan bij boei 2 weer omheen, weer een kruisrek. Boei 3 weer naar onder. En dan bij boei 4 weer het kruisrek in. Dus 2 kruisrekken, 2 keer fladde wien, hele wien. En dan hoeven de skippers net te gijpen met dit waar. En dat is een voordeel. Ja. Ja, waarom is dat een voordeel? Zal ik het lezen? Want de gijp, dan komt de geek heel van de ene kant van het schip. Een reuze klap over het dek heen, de touwen vallen slap. En dat is hoe harder de wien is, hoe gevaarlijker dat is. Nou, en ja, je mooi op haar en snaren, maar ongemakken wordt je net haar. Als we goed zoeken, dan lijkt het erop dat er toch een soort scootjes binnen die een rifke erin had. Ik denk, hier bij Grauw valt het me net op, maar ik meen er bij een tal oren scootjes te zien dat ze wel een reefstutsen had. En dat had ik alles te krijgen met dat je dan meer controle had in de kruisrakken. Maar ja, dan verlies je misschien wel wat in de roemerrakken. Ja, en het is ook nog even spannend wat er aankomt. Want ze krijgt rond 4 uur, zeggen we op buienradar nog even een reet plukje. Wat krijgt oerdesnit, maar krijgt er bij Delgit. En wat voor wien komt daaruit? En voor zijn front, dat heet, er komt voor die buien uit. We schurren hier de loften al nog wat donkerder worden. Komt wat extra wien. Ja, haast het dan tuig zetten op de hele wedstrijd. En kerst dat krijgt die vlagen opvangen. Of haast dan gewoon de volle tuig. En is die scootje min of meer onbestuurbaar. De oude visser van Grauw die gaat van start met een voltuig. Had er geen reef in. Misschien alleen nog een Liesbroekreefje, maar ja, dat is maar een heel iets eindje. Maar er is nog een orenvraag misschien die Joert straks actueel worden kan. Want hoe vier moet er zield worden voordat de wedstrijd gildig is? Moet de hele route in minstens 1 keer online wijzen? Of kan ze de wedstrijd inkwartje als er een bui onderwijs is? Nou, ze moeten in elk geval een hele route zield hebben. En een uur lang. Dus het mag net minder lang dan een uur. Maar ja, het kan ik zo wijzen als die bui volle heftiger is dan als de commissie tocht had. Dat ze gewoon besluiten van ja jongens, tuig naar onder hem stoppen. En dat is... Ik vind best wel een stoer besluit wat ze nou naam hebben. En best, ik wil maar wat risico om toch het wetter op te gaan. De loft is nog net schijn. Nee, dus om meerdere redenen kan het hier wel eens een spannende middag worden. Net alleen nog vanwege de waarsomstandigheden, maar ook omdat we in het klassement constateren kunnen dat we een hele grote groep hebben die het mij docht voor de prijzen. Ja, het publiek dat let het dan is ook waar. Ik wil al weten, dat is ook wel logisch, heb ik oorlogen. Wacht je maar, want normaal staat die hele pier hier op de achtergrond bij ter hinnen vol, graad vol mensen. Ja, die hebben
Ik wat de leiter opzocht of had maar besloten om net te komen. Dan al een gelukkig. Ja, De diehards. Maar we kennen in deze beelden al zien dat het er hier aardig op een spierbal komt. Want de golven en de wien meid je het een pittige wedstrijd. En de scootjes die binnen staan gewoon te vinden bij de startlijnen. Die leidt aan de kant van Terhinnen. Daar moet eerst even de posities bepaald worden. Akkerum hier in het midden, die draait. En dan kunnen we misschien wel even het klassement opnemen zodat het er nou voor staat. Na aanloop van de meeste wedstrijd staat op nummer 1 de Lemmer met 1,8 punt. Tweede Akkerum 5 punten. Gelijk met Grauw, ek 5 punten. Vierde Huzum 6 puntjes. Drachten heel krees op 6,9. En dan krijgen we de Jouwer en het Jereveen op 10 punten. Jennewoord en de Snekerpan op 13. En dan staan er gewoon een rijtje wel in de tweede helft van het schema. Zuidwesthoeken 14 punten. Helemaal een Sandje. Wat zijn? Nieuwentje. Ljouwert 21. En de Langwaar sluit de regen op dit stuit met 23 punten. ja, hier de koprenner. Albert Visser van Lemmer. Ja, kijk door het beeld. Mooi het Lemster. Mooi de Lemster vlagen achter op het roer. 5 minuten Scott is ook al west. Ja, het is ondertussen nog exact te wezen. 2 minuten en 40 seconden. En dus zal het nou hier aan de andere kant van de markt van u uit jongen echt heel spannend beginnen te worden. Want elke neemt het al. Er is net een soort ruimte voor een al te volle valske starten. Want 4 van Fjouweren, dat komt echt het dichterbij. Voorzichtig hiet troef. Ze binnen nog een eindje bij de startlijnen wij. Die bij de rode ton die we hier zeggen, dat zal de startlijnen wezen. En dan word je net te gauw heen wezen. Je moet natuurlijk wel op tijd wezen, maar net te gauw. Want dan moet je heel snel weer om. Dus je kan beter zien tellen letter starten dan 1 te gauw. En dat weten deze bemanningen. Op linie. Haast alle keer nog een keer oerstag. Even aanremmen om goed uit te komen. Timen, hoeveel seconden hebben we nog nodig om bij die lijnen uit te komen. Ja, en zo'n start hebben we van een week eigenlijk nog net echt gehad, hè? Nee, ze zijn redelijk braaf. Die hebben we altijd haast. Traditioneel op Grauw altijd eerst een valse start, maar daar zitten ze ik net zo scherp bovenop de linie. Maar het had ik alles mooi de windkrachten mooi hier. Het is daar hebben wij een toeter, maar dat kan net de start wezen. Daar lopen we niks van, want op mijn klokje zou het nog 1 minuut. En dan vrees ik dat we mogelijk toch een uitstelsignaal misschien toch krijgen. Dan zoeken we even naar de... Zullen we de startkant er even zien, want daar moet dan een vlag in het wand hangen. Maar ja, er zijn zo'n soort boten en er zijn zo'n soort toeterkens. Dat ken ik het binnenvaartskip wezen daarachter wat even blaast voor de pleziervaart. Maar ze lezen op linie naar de startlijn. Nog 30 seconden. Ja, dan wordt al aardig betiet. Wat hangt het hier? Juist een uitstelvlaggen. Nee, hè. Ze zijn nog gewoon in de startprocedure. 30 seconden. Ja, dan wordt liek aardig betiet. Wij willen de lijn even zien. We hebben de scootjes. Ja, mooie vrije lijn. We hebben net een tweede knal. En het lijkt erop dat ze alle hier goed vlot binnen. Dan ben we dus toch lamomlet los op Terhinnen. De wedstrijd die meer als oren letter uiteindelijk zetten dan eigenlijk de bedoeling wie. Ja, en dan klik de start maar even. Huzum, mooi voort.
Jennewoord, vrije wien. Maar ik Akkerum, vrije wien. En heel dal achterin, daar, nou achter het Akkerumsgoedje, daar zit de Snitse pan bij een hele minne start. Akkerum. Vol tuig, Lietsbroekreefke, prachtig voort. Maar wel luidt de gunstigste start. Is het dicht bij de kotter of wie het verder bij het pinnen zat het hier. Bij de vierste boei, zo vier mogelijk van de startkotter wordt. Dat zullen we weten bij de eerste tonnenronding. En hier de Lemmer. Die kiest dan duidelijk een orenkoers, zoals al die orenscootjes. En dan zien we straks bij de eerste tonnen uitvinden matten of dit misschien wel eens een heel toekslagje wijzen kan van Albert Visser. Maar Albert Visser hier gewoon een minne start. Hij ziet het achter iedereen en alles. En het enigste wat je dan dwang kennen is gewoon vrij voortklappen en hopen dat een mooi een hele gunstige wienvlaag aan de overkant van de baan, dat de rest dat net doet, mooi vrije wien, dan toch nog wat van je skeer te beperken. Drachten, ik heel min voort. Ja, en als die het genoeg wien kan we zien. De wien had straks even een beetje voortwest toen het zwartste van de bui hier doorheen waait wie. Maar er is weer een poetje vol wien bijkwam, Jere. Lang war nog net eens over de startlijn heen. Wordt eindigt net door de startlijn heen. Deze, ja, die dachten misschien dat we geen op 4 uur starten. Maar oh, wat een minne start. Ja, hier ga je net op traind. En nou pas gaat lang waren hoe de finish zouden ze willen, hoe de startlijn heen. Maar het is benijd om te zien wie de beste slag lezen. Jervin en Grauw kiezen heel dal voor de uiterste hoeken. Zo vier mogelijk richting de Vageul, de Prinses Margriet kanaal, dat je dwars door de Snitse maar rint. En al deze scootjes moeten aan weer een slagmeidje en misschien nog een om die eerste tonnen te ronden. Helemaal links de Lemmer. Ja, ik zei het wat verkeerd. Wie krijgt hier om in spiegelbeeld? Het is Lemmer dat helemaal naar de Prinses Margriet kanaal gaat. En Grauwenie die juist door de midden van de markt in. Jennewoord, een mooie start. Leidt al boppen een heel groot deel van de vloot. Net alleen een spannende dij van Jennewoord, maar ook morgen. Want als wij goed informeerd binnen komt morgen uitspraak voor het heger beroep van Jennewoord, Tjen Akkerum. Naar aanleiding van die onvaring op Grauw. En hier zien we de kopgroep. Voor de eerst Ljouwerts heb ik nog net neemt. Zit er ik mooi bij. Maar lezen alle hier een stuk leger, ja. Heerenveen leidt heger. En dan is toch Snits er nog wel aardig wijkaam. En Lemmer, die gaat nou uw bakboord naar de ton. Ken jij een woord voor Lemmerdel? Ja, dat liep te kennen. Ken Snits de voordeel? Dat denk ik net. Ja, als Drachten de voordeel ken, dan ken Snits er ik voordeel, denk. Oeh. En Lemmer krijgt even een mooie poster. Hoe komt het met Akkerum? Dan is het toch wat gezichtsbedrog. Ja. Want dan leidt Lemmer hier achter deze 5 orenscootjes. Maar hij had de scoort ik nog helemaal net om. Wil hij wel Vlaringskoers had. Ken Ljouwert er dan ook nog voordeel? Maar ja, hij zielt haast net iets onder de wind. Of hij krijgt de scoort gewoon net om. Jereveen. Die is goed uit aanzetten. En Grauw zit er ook ergens in de buurt. Ja, die leidt erachter. Maar het is de Gerben van Manen. Die liek het hier. Joert als eerste de klap in de deel. Ja, het is voor Sietse Brouwer natuurlijk ook zien thuiswedstrijd. Jereveen had net een eigen wetter, dus die zielen dan op Terhinne. We hebben 14 scootjes, maar we hebben maar halve plakken wat zield wordt. Of het zien eigenlijk, want Lemmer ben we 2 keer.
Dus Heerenveen had er wel wat voor oer om juist hier een goede prestatiedeel te zetten. En voorlopig binnen ze net raar uit de startblokken kwamen. In het klassement middenmotor. Hele middenwedstrijd het Veen bij Grauw. Kon ik net uit de achteraan wij komen. Maar het is wel Heerenveen wat nou heel mooi voor de Floordel gaat. En hem nog steeds gunstiger en gunstiger krijgt. Want de wien die skift wat hier. Prachtig. Ja, daar hebben we Jenne Woord die daar op bakbord aankomt. Die jaagt de jouwer omheen. Daar beginnen ze elkaar al wat te plegen. En Ja. Heerenveen, maar het is er tonnen nog een eind voorbij. Want dit is tonne nummer 3 hè, die we in beeld zien. Ze moeten helemaal trotsielen naar de tonne met de gele pet. Nummer 1. En dat is nog wel een eindje verder. Maar Heerenveen vrij voor. Grauw had ik een mooie start. Maar hoe komt Grauw uit met Huzum en met Jennewoord? Dat is de vraag. Het Veenhoestag. Daar is de tonne met de gele pet. En die had gelijk al een mooi handje voorsprong naam. En met weer nieuwsgierig naar Grauw. Ken die de voordeel? Vrij voor je, Sietse Brouwer met de Gerben vermanen. Hij als eerste om de bovenste tonne. En Grauw die krijgt hier al wat last van de achtervolgers. Wordt eigenlijk dwong om wat jeder start te gaan, dan zat ze misschien wel wollen zoen. Ik geloof wel dat ze daar rond te hielden, maar hij hoed ik net verder. Hij kende tonnen berennen, maar wordt deun op de hoed zitten terug Huzum. Grauw als het om de tonnen. Die rekt het hem net, hè? Nee, correct net. En Huzum weer heel netjes voorin. Die binnen de hele week ontnoten al goed. Kreers op het derde plak, Johannes Meter. De skier weer repareerd van Juster. Jenne Woord steekt hem daar tussen. En maakt het dus minder meters. En daar dan de Jouwer en de Lemmer en Ljouwert. En Drachten. Ja, dit wordt nog een boeiend gevecht aanstaan om deze posities. Want deze scootjes zitten elkaar deun op een hoed. Maar voor eerst weet iedereen kreers om de tonnen heen te komen en jouwt ik iedereen al kooi. Oh, daar hebben we al een protest. Ja, dat maakt haast West. Bij de Lemmer is het protest en wij zeiden al, waarom had Lemmer de scoort net helemaal aan. Want hij lag op bakboord hier voorrang op een hele grote groep van skippen, maar had het blijkbaar net kregen. En ja, we zullen straks even vernemen het zien waar dat aan wie, want dat wie een hele groep en wij weten net waar er geen voorrang joeg. Hele mannen. Ja, kunnen hen nog net echt heel bot voor in zitten. Zuidwesthoeken, toch een eind achterin de vloot nou. En helemaal op tredje en viertje lang war en woud zijn. Die wie nek heel let bij de start. Ja, en dan in deze route is het een hele tour hè, om vooruit te borken. Dat je samen in starten. Ja, en als je dan nog wat een goed skip of een goede bemanning of wat ik maar had, dat je went binnen dat je wat inheli kennen. Maar ja, dat hebben we ontnota de laatste jaren ik net zien, zowel bij Langwar als wat zijn net. Dan wordt het weer een drege wedstrijd. Jong, dan had Heerenveen je toch al een knap gotje te pakken op Grauw. Grauw had natuurlijk volle meer last van die scootjes achter hun. En wordt je dan al een beetje een beslissing forceert terug de vensters. In elk geval de eerste slag hier op ter hinne is voor het Heerenveen. Grauw volgt voor Huzum en Jennewoord en de Jouwer. Albert Visser
van de Lemmer. De koprenner in het klassement. Sjocht om hem heen. Wat kan ik uitfretten? Waar zit het hier om je heen? Waar had ik last van? Waar net? Ja, en we komen straks weer, je toch vrij hut weer naar die tonneta. En dan is dit, ja, ben ik boord om boord? Nou, hier is het duidelijk. Of vrij voor. En dat betekent dat in een deel van je skip achter de roef zit. Of achter het achterste deel van je skip. En dan is de lijn verbrutsen. Het is wat moeilijk uit te lezen. Ik ken de beter betekening. Maar ja, dat ken je net op het scherm doen. Maar dan... als je geen verbinding met elkaar hebt, maar een heekshoek achter je skip, ja, dan moet je gewoon voor de oor om de tonnen heen. Nou, vrij voor laat Heerenveen, dat is duidelijk. Grauw is ik een beetje los van Huizen. Heerenveen onderwijs naar de tonnenmij nummer 2. Helemaal onderaan. Richting ter hinne dus. Die draait er aanst omheen en gaat dan weer helemaal boppen de maar op. Nee, de tonnen die we niet correct in beeld zeggen. De oranje tonnen zonder gele pet. Dat is dan de orenkop van het zonglas. En als er daaromheen is en naar beneden gaat, dan hebben we één route gaan. Maar één route is net genoeg voor een volslijne wedstrijd. Daar had ik de tijd mee te krijgen, Elke. Want daar zei dus, er moet minimaal een oren zield worden. Hè? Wat minimaal een oren zield worden, ja. En we zien daar op de achtergrond de pier van terhenne. Want daar is Joert de Zielerij. Wel op een snitse maar aan de terhensterkant. Ja, en als je dit beeld zou zeggen, dan lijkt het alle keer heel rustig en soepel te gaan. Maar verzeur je er net op, dus dit best nog wel krachten op, hè? Ja, het is heel mooi zielwaar. Het is redelijk stabiel op het stuit. We zitten nog net in die buien, dus nou, we hopen dat het al hier een beetje zat los zet. Ja, nou zitten wij zelf noffelijk warm voor een schermpje naar die wedstrijd te zien. Maar dan ben ik mensen op het wetter, die kennen misschien wat meer seizoenomstandigheden. Roelof Lausma, hoe vielen je de waarsomstandigheden om je hem heen te wapperen? Nou, het is hoeveel wetter om je heen. Het komt van onder en het komt echt van boven. Want het ruint en we zeggen echt die dikke bui die er omkwam, die komt er volgens mij echt wel een oere maar heen dadelijk. Ja, en dan weet ik net of daar een slag tongen in zit of net. Maar wij zijn nou bij de tonnen dat Heerenveen komt en zij vielen dat vanzelfs ook onboord. Het wordt glibberig, het wordt wierd. Maar zij hebben nou al de slag goed te pakken en zij draaien nou die tonnen om. Alleen had ik dan even gezegd, nou al dat publiek wat daar zit. En die mensen die er vermoorden om overuren alweer. Ja, die hebben nou de paraplu's en alles erbij om toch een beetje van deze wedstrijd te genieten te kunnen. En dan hoop ik dat ze genieten kunnen. Want het is wel mooi hè, hier op dat wetter. We hebben natuurlijk 3 dagen lang bij we zien. En hien we de zin op een kop. En dan weer het warm en dan kwam stuzen in die spien in de kop. En nou is het heerlijk wetter. Zaten het wezen, maat. Lekker scootjesielen op romwetter. Maar ruim en maar wetter om bezinnen en weer te voeten. Want dat heb ik nog. Dank u wel, Bouke. Nou, goed om te jaren. Het was nevens mij best tijd op die man nog even een keer lekker in de werk gezet worden. Nou, dat gebeurt nou. En dan constateren we dat Heerenveen een behoorlijk godslijn had al met de nummer 2 hier. En de nummer 2, dat is Douwe Visser van Grauw. Die zit er trouwens alle dagen bij, hè, Douwe Visser. Die had eigenlijk net een minnenwedstrijd ertussen. Of we moeten het al even over de wedstrijd op de Veenhoop. Maar ja goed, dat zijn altijd moeilijke omstandigheden. Maar verder ziet hij echt bij elke finish, waar dan ook, in de voorrijn. En ik nou dus weer Krees op het tweede plak voor eerst hier op Terhenne. Nou wordt het interessant voor de posities 3 en 4. Gerne wat om de tonnen. En Huizen, die zit daar weer vlak achter. Oké, ja, wil je maar even bouwen. Heerenveen zet terug met die slag. Waar zielt hij langs? Die gaat nou ja, richting Gwijngeriepste Pool, de grote Grienjene, hier daar, het eiland. Het Snitsemar scheidt van de Gwijngeriepste Pool. En dat is haast altijd een slag op een Snitsemar die altijd goed uitpakt. Welke wien er haast is, maar
zo vier mogelijk terug. En dan op een gegeven moment skift hij weer een beetje langs het eiland. Die draait steeds maar een beetje mooi. En dan komt volle heger uit. Ja, even Rob en Razi hier. En hier hing het al een protestvlag. Dat zal dan de Lemmer wijzen. Hier bij Ljouwert. Want hoe komt het hier bij de tonnen? Ljouwert, jouwt geen romte. Is er romte en kan Lemmer om die tonnen heen komen of knallen ze erop? Dit wordt heel close. Ik kon het zo net zien, maar ik liep dat ze hem correct misten. Ja, ze hingen erboven. Ze gooiden de vlok los in alle mogelijke manieren nog om het tonnen. Om steeds maar om het orenskip net een rijtje. Maar ja, we zeggen even naar de... Ja, Ljouwert had protest in de Lemmer. En dus zorgen wij even op het wetter bij Roelof Lausman, want die zit er deun bovenop. Ja, het wordt lang hè, voordat al die protesten er kwamen. Want het wie de hele week eigenlijk al raken. Het krijgt wel een rugzaakje de hele tijd. Ja, hij is erbij. Het is Lauwert. Die ziet, nou ja, die kreeg een haast opstekker over het dek heen. En Willem Zwager die moest echt plat. En ik zijn adviseur die moest plat. Had ik dan verder zeg, ja, die rode vlag die hing het nou in het wand. Het wordt heel duidelijk wie is nou de Lemmer en die draaien nou een rondje. Want die gaan gewoon weer om, sluiten achterom aan de vloot. En die nemen dus het verlies. Dus de koprenner, maar zelf een protest in het wand, neemt zijn schuld op hem. En die maakt het nou een rondje, sluit on achter wat zijn. Ja, en dan kunnen ze echt toch wel eens een keer toch echt die tonnen rekken, hè? Zo samen kennen, dat kon wij net goed zien. Maar dit is wel even een tebekzetter voor Albert Visser van de Lemmer. Want hij sluit nou aan achter wat zijn. En maakt dus helemaal vanuit het achterveld beschik je nog wat van deze wedstrijd te meidje. Nou weet ik wel, zijn meeste resultaat is een 6 op Jenne Woord. Hij had nog wat speling in het klassement, maar je wilde eigenlijk in die eerste weken zo lang mogelijk die minnenwedstrijd uitstellen. Ja, dit is een tebekzetter, maar ze gaan weer terug. Heel wel achterom inderdaad. En het veen, die rent mooi voort. Die had al een voorsprong van 150 meter op Grauw. Maar Grauw rent op zijn beurt weer bij Huizenboy. Nou, dit is misschien een aardig moment om even weer om te gaan via track en trace om te zien wat weer dan nou precies aan de hand met de Lemmer en met Ljouwert. Moeilijk te zien. Rechtsonder in beeld. Ze druwen haast Bob op elkaar. Nou Elke, wat is die indruk? Ja, ze gaan nou even. Ze gaan de cirkel in. Ljouwert is vrij voor. Dus Lemmer met Ljouwert voorrang aan. Die maakt net tussen de boei en Ljouwert in. Beziekt ik alles om aan te remmen. Fok helemaal los. Maar ja, ze krijgen alleen maar meer gong. Ja, en als ze nou als Ljouwert rekken als de boei. Het leek dat krijgt al je vrijbleun. Maar het had ik blikken die. Lemmer had zijn straf genomen en een rondje draait en zielt nou achterom in de vloot. De achterhoede, de Zuidwesthoeken, Drachten, Jenne, we helemaal mag ik zeggen. En Woord zijn en de Lemmer. Die sluiten op dit stuit de Riege aan de achterkant. En hier hebben we lang waar al. Is die dan zijn einde voren skarrelen? Nou, die hebben we hier al, maar die maakt nog een heel eind omheen straks. Hè. Die laat je wel wat onder in de maar. Die laat nog wel op hetzelfde plakje, hier, op het 12e plakje. En wat zijn is de hekkersluiter. Het lijkt het een beetje vertekend. Maar het is ook maar correct hoe ze hieruit komen uit die slag. Dus je nou met lang waar oestag. En dan komen ze weer heel dicht bij elkaar. De Jouwer, die heb ik nog net neemt. En die zit er toch weer keurig bij, hè. Vliegen hier wat een moeizaam hier. Maar, nou, toch ik alweer op een 5e plakje. De veenopgang het even helemaal mis.
juist er al een hele mooie inhaalwedstrijd zielt. Maar het grote zwieren skip op die Lietse vlakten daar bij Jennewoord. Maar de Jouwer keurig op een 5e plakje. Rinus de Jong. 2 keer noteerde er een 5e plak op nota. En 1 keer op de Veenhoop. Die tredje, nou ja, die hoopt er aan het eind van de rit afschreeuwen te kennen. En dan ben we heel benieuwd hoe het Jereveen uit deze route wij komt. Maar dit is grauw. En hier is de eerstvolgende achtervolger. Douwe Visser van Grauw. Ze moeten net eens bij iedere dag een andere kleur pak, jongen, dan. Want we winnen nog het van het reet van Grauw, maar ze zit nou in blauwe ranjekken aan boord. Jereveen had het in de macht en kan vrij voorblijven. Kruist een roem eind voor Grauw langs. Op naar de oren bopperste tonnen, de boppenkant van het zanglas. En als die daar straks omheen binnen, dan hebben we straks 1 keer de route Hans ambitie. Ja, en hoe langer we in de wedstrijd komen, hoe meer betrouwen ik erin had dat het alweer wat goed komt nooit waar. Want Sjugge zo'n Tveen, hij leidt er mooi scheef in, maar heel stabiel. Je hebt net op en del, net scoort in 1 keer 4 wat we op Grauw zeren. Redelijk stabiel toch het wetter. Binnen ze hier een beetje aan het uitreven of is dit een beetje een vertekend beeld? Van de Ja, onderkant van Brutzaal. dat het de broekreefje er wat uithingert. Maar ja, misschien geven ze ik wil even wat uitreven. Want ja, zullen we wel Daar lijkt het op. Ja, Jos en Loeke, de onderkant van het tuig eruit. Dat betekent dat de wind blijkbaar toch een beetje in krijgt aanname is. Of dat ze het oren waren om hem wat meer te doen. Beetje meer kantenmeter erop. En dan in die oerstag, dan stiert er even wat minder spanning op die val. En dan bij de man van de lieren draait dan natuurlijk wat verder omheen. Maar stik op tijd wijzen, want als dat volle druk in het tuig zit, dan stiert er tonnen en tonnen druk op. En dan, ja, daar ben ze bij de En ton. precies bij die tweede bopperste tonnen hebben ze het spul er weer bij staan. En kunnen we even timen wat het verschil wordt. En nou in het hele wieserak kunnen ze even wat het tuigen beter bijzetten. Want als de scoort een 4 binnen is er minder druk op het tuig. On de wien de maximale druk. Daar is Grauw onderwijs. Nee, diezelfde tonnen die had toch echt al wat ruimte gecreëerd naar Akkeremta en naar Jennewoord. En ook die doen dus weer prima zaken voor het klassement. Ben intussen toch al 3/4 minuut achter het Veen. En nog net helemaal om de tonnen heen. Maar qua afstand ben ze wel wat inroeien op het Veen. Het is nog altijd een lietse minuut verschil op dit stuit tussen het Jereveen en Grauw. En dit scootje rent ik als een streep door het wetter. En dan is altijd nieuwsgierig wat de beslissing was is bij het Veen waarom ze het rever uitlutsen hadden. Er komen nog buien rond. Ze lezen behoorlijk riant op kop. Ze hoeven net in de onval. Maar ze besluiten toch om het rever uit te hellen. Ja, en dat is toch het is een keuze. En we zullen zien die gewaagd is of net. Misschien denken ze ook van nou, het wordt maximaal een oren zield. Dus dan kunnen we het misschien krek op tijd verstouwen. En hopen we dat ze dan de finish erin smieten. Wilst het scootje van Huzem keurig op het tredde stek leidt. Ja, wat laten we dat ik net vergeten. Want die zit toch er volop mooi in het kampioenschap. Mooi 6 punten. Staan ze op een 4e plak. En zij horen de rever in. Wils ik bij Jennewoord uitreefd wordt op dit stuit.
Ja. De skippers die kunnen nou besluiten nemen, tactische besluiten van hoe pakken we het aan, dwarren we het aan, kennen we het aan. Kan ik verkeerd uitpakken, hè? Ja, als die bui, als daar nog een heel soort wien uitkomt, ja dan hij de broek vol zet het in niet. Maar Jouweren die gaat in onval, want die zitten deun op de kont van Jennewoord. Dit lijkt het wel een interessante situatie. Ljouwert, die ken hier voor Akkermdel. Of net, ze maakt daar ruimte aan, denk ik. Oeh. Ja, Akkerm lijkt gewoon een wakboord. Akkerem hier net hoe staat goeden. Die Dat doen we al. wordt hindert terug Ljouwert. Maar Ljouwert die is natuurlijk wel een heel lang in één keer omheen gegaan. Maar verspielt het maar gelijk ik alweer met deze manoeuvre. Maar hij draait nou wel mooi. Hele linker actie van Ljouwert. Want in principe hier Akkerem gewoon rug terug zielen mocht. En dan hier Ljouwert heel een dalkje rechten gaan. Ik Akkerem moet uitdreven. Een voorlopige tussenstand in de wedstrijd van Terhinnen. Op 1, het Jereveen. Een lietse minuut daarachter, Grauw. Nog een lietse minuut daarachter, Huzum en Jennewoord. Vlak daar weer achter, de Jouwer. Dan volgt het op 6, Akkerem. Op zo'n Ljouwert. En daar zorgen we dat de snitsterpannen om de tonnen heen komt. Op plak 8 en de hele mannen opnieuw aanvult. En Roelof de Vries, Roelof Lausma mag ik zeggen, rijdt het er nog steeds of wust alweer een beetje droeg? Nee, het rijdt nog altijd, maar ik wil je hem wel even wat bijzonders vertellen. Want ja, altijd als die mensen, hè, als die skippers dan om de tonnen komen en ze hebben wat malheur en ze bent het iets melkoor, dan jij gerop en geraas. En dat badden nou weg. Pieter Meter raast naar Willem Zwaga. En Willem Zwaga, dat is ook wel een flinke kerel. Die shut achterom, shut hem aan en die denkt ik het fout. En die berust hem erin. En Pieter shut hem aan en die berust hem direct in. En zo draaien ze de ton om. Geen protest slagen en ze gaan weer verder. Prachtig gezicht om even te zien. Echt een soort emotie is er. Maar dan bent toch echt wel weer collega's, maten, zeg het maar. En dan houden ze me correct in leven. Prachtig om te zien. Ja, de scootjes die we nou zien, die tenminste uit zijn dan de Lemmer, die zien we ook vaak binnen war. Langwar en wat zijn en de Zuidwesthoeken. Die zitten hier in de achterrij uit te vechten. Waar hier het beste om deze tonnen heen komt. Drachten is er correct omheen. Zit maar vlak voor die achterrij dus. Zo'n die man nog een beetje les herkennen van dat prachtige feest van Juster. Van Drachten bedoelst? Ja? Ja. Nou, hij liep mij aardig serieus, Juster Jeroen Pietersma. En ze weer natuurlijk heel dol uit te schroeven. Hij zei nee, rustig gewoon. Wil je nou nooit erheen, hè? Dus hij stiert ik mooi in het klassement. Dus op een 5e plakje. Dus hij wil ik meer. Ja, een apart beeld. Het Lemsterskoetje op plak nummer 14. Nog achter Langwar. Dat had alles te krijgen van zelfs. Maar die situatie daar bij de tonnen. Werd ze een extra rondje draait en achter ons sluiten masten. En dan kan dit wel eens de afskruwer worden voorlopig. Op verskate scootjes wordt trimd. Liek als hier bij Grauw. Er zit hier een inemest bij de Raadbaan. Wat zou die daar aan kennen, Elke? Ja, en als het goed is, is dat altijd, dan denken de meesten dat hele goede eigen hebben, maar dat is net zo. Maar het is dus altijd dat One Tjerkstra, dat is de trimmer van het schip. En nou, hij is al aardig hoe de zand te beginnen. Ja, misschien al in de 80, ja, ik mag hem net beledigen, maar dat is de Nestor van de vloot in de bemanning. En die wordt omheen gehezen, ja, en volgens mij is het, en hij zet de rakban, stelt er wat. Ja, wat ben de rakban? Dat ben die touwtjes die saskeen hoe de mest erin. Daar zitten de kloten aan. Je weet het wel, van de kloten voor het blok. En als het tuig gewoon als hem ietsje vlakker had willen, als het hudder waait, dan wil je de winder hut uit. Dan look je die rakban wat om. Maar als je zegt van ik heb wat te min power in mijn tuig, er moet wat meer gong in. De wind zwakkert wat dan zet er ze een beetje losser. En ja, in deze man, One Tjerkstra is er heel betoefd in. Het is de skwanheid van de skipper. Nou,
als haar familie bij elkaar haar, dan mag je haast wel kampioen worden, zo'n je zeggen. Daar in elk geval 1 protestvlaggen bij de Lemmer. Die hien ze al. Zij mij een bezoekje om toch nog wat winst te heljen hier in dit voor de Winserak. Maar dat is een tour. En het veld is al een heel eind uitenwaskort. Want helemaal verderop zorgen we dat het scootje van Heerenveen alweer haast bij de onderste tonnen is. En die had dan dadelijk de eerste route als eerste aanlijn. Het meisje gaat weer op voor het cruiserak. Nee, de tonnen met de gele pet voor de tweede keer. Hier het achterdek van Grauw. Alle keer actie daar. Want ze zullen er alles ontdwaan om het verschil met het Veen lietser te maken. Ja, en dan ohne winnen, maar die er haast wel wezen, ja. Ja, net dat het net lukt, maar dan is de maximale druk erop. Ja, ohne Tjerkstra, die krijgt het nou echt bevestigd. Ja, die moet er dan in het onderwinserak, moet hij er wel wezen. Want ja, dan staat er ook al saffelen druk op die Rabon. Dan had het ik al je nut meer, dan krijgt ze net meer on. Maar ze bent er al op ta en hij hing het nog in de meest. Grauw begint te draaien richting tonnen. En het is krek op tijd dat Arne Tjerkstra weer met de beide voeten op het dek zit. Gauw loskoppelen, de scoort aan en omheeg achter het Veen aan. Wat een timing. Ja, keurig. Ze verliezen wel een iets beetje meters, want ze komen ietsje leger uit. Nou nee, het valt ik daar. Het liep even zo, maar krijgt weer op tijd. Alles on en on de wien. En dan had het Heerenveen een lietse 9 minuten dienen in dat voor de Winserak om bij die onderste tonnen te komen. De noemers Treien en Fjouwer in de vierde, Jennewaard en Huzum. En zo lijkt het dat alleen maar daar mooi tussen zit, maar die maakt nog een heel eind verder zielen. Zielen wel helemaal vrij. Ze hebben een oren koerskeers en ja, je ken ik niks anders dan gewoon aanvallen. Je zegt hoe breed ze voor de wien. Je zou zeggen dat is in een lijn van de boppers naar de onderste boei. Je hoeft er net te kruisen, dus je kan recht erop aan. Maar toch kiest iedereen een eigen paad in dit voor de wiense rek. Lemmer heel heeg op en Snits helemaal onderin. En dan had Snits, die had het tuig nog op stuurboord. Drachten had hem al op bakboord. En daar hebben we Huzum met Johannes Meter voor Jennewaard. En die zullen elkaar nog wel een piketje inkomen in het komende rak. Ja, zo zit er voor eerst net volle wisseling in de vloot. Het is, de strijd is nog wat meer in de middenmoot. Want de noemers 1, 2, 3 en 4 en 5. Deze vanaf het begin al op deze plek. Ja, heel enkel komen Huzum en Jennewaard. Soms krijgt even oorzaak bij de tonnen, maar dan is het bij de volgende ton alweer hersteld. De top 5 is ontnota eigenlijk vrij wis. En in die griebus van scootjes bij die ronding van de tonnen, daar leidt Roelof Lausman nog altijd. Roelof, binnen nog aparte zaken die het vermelden worden binnen? Ja, we hebben het krek zien wie dat er toch wel heel frunskippelijk ging tussen Akrem, Pieter Meter en Willem Zwaga van Ljouwert. Want ja,
uiteindelijk bleef Akkerum hem voor. Alleen nog nou, als je dus dan een paar minuten later bij deze tonnen komen, dan is die vriendschap wel weer wat voorbij. Want Lauwert is dus Akkerum voorbij gegaan. Er wat erop, wat raast. Maar nu ben ze uit elkaar. Lauwert gaat de kant van de vaargeul op. En Pieter Meter ziet het singelok aan de linkerkant van de tonnen. Ja, en bij Grauw ben ze nog niet tevreden. En nou zie ik al hoeveel spanning er op die touwen staat. Ja, hij moet met de hand om de mest heen en dat helemaal wat onscoren. Maar zij bent denk ik bezig om het nog wat vlakker te loeken. Ze binnen kritisch vanzelf. Ze weten dat soms een heel iets eindje losser of strakker grote verschil maakt. Je kent voor de snelheid. Ja, elke dag zit zelf ik met de kraaien aan. Want scootjes zijn zinnige skippen. Hè? Het komt soms op centimetertjes aan dat er wolf net rent. Ja, en het is soms heel moeilijk te vinden om waar het dan zit. Want er zijn safvolle factoren en lijntjes op het schip. Het onderliggstrekker, de gaffel, de piek iets in je tosje te strak. En dan had je al een heel hoor effect op het tuig. De hals per ongeluk wat te strak ongelutsen of te los. En ja, dan kun je nog wel eens aan het verkeerde touw beginnen te loeken. Want het is net altijd samen even duidelijk of in je wetenschap, ja, daar leidt het aan. Nee, en de omstandigheden hebben invloed. Want bij windkracht 4 is het weer oors bij windkracht 4 en bij traaien. En de zwutten kunnen nog vooruit en achteruit. Er is een hele protte te verorien aan een scootje. Maar het is net altijd direct zijn dat het er beter van wordt. Maar voor eerst altijd nog het Veen op kop. En Grauw op 2. Jerveen gaat Troddewien. Kruist op. Nee, die tonnen, met die gele pet. En had nog altijd voorsprong op Grauw. En de Wien, ja, bleef natuurlijk wel wat onderwerp van Joert, de buien en de Wien. Maar hij liep het toch redelijk stabiel. Gaat de goede kant uit, want ondertussen hebben ik haast een oeren Veen. Dus dan liep het een gildige wedstrijd te worden. En een hele route, dat scheelt ook al. Hè? Zeker. En Jerveen had mogelijk dan toch wel een goede kar maken om dat er even eruit te halen. Want ze kunnen het nog steeds prima verstouwen. Ja, er is echt, we zeggen op Grauw volle gruttere wienpoesters en vlagen. Dat scoort nou je los en deze leidt er gewoon heel mooi rustig stabiel in. Ja, niks aan het handje bij Heerenveen. Ze wien er ook even om tafel, want ze houden nota natuurlijk nog net echt een topwedstrijd draait. 8e in Grauw. Te redden op de Veenhoop, dat weer op zich nog wel aardig. En op Jennewoud ook een zonde plak. Ja, het is net super. En je wil net te 4 achterrijtje voor die tweede week. Maar het grote wetter werd ze vaak goed meisielen kennen. Dus voorlopig doen ze een prima slag richting de topposities hier op Terhinnen. Ja, de nummers 1 en 2 van Vlieten hier. En doe ik op de snitser maar. Mooi die apotheose in de slotseconde. Toen lag deze man voorop, Grauw. En flikte een keusje wat nog nooit mooi maken is. En dat zal Sietse Brouwer graag eens een keer omdraaien. Maar voorlopig is Douwe Visser van Grauw net in steert om Jerveen nou te manipuleren. Ze moeten nou achtervolgen en toen kon er hem sturen en opvangen. De nummer 1 van Juster, Drachten. Kan hij nog wat ophellen? Nee, hij zit een beetje vast op het ziende plak.
En hier liet je ze wat bezig met de zwoeten te verstellen. Want als ik nog een trimmogelijkheid. Het zwut een beetje naar achteren. Dan is hij wat meer druk op het voorskip. Als hij wat loefgierig is, dan loop je de zwoeten een beetje naar achteren. Ljouwert met Willem Zwager. En met die rode vlag in het wand. Is ons muziekje wat meer naar de top 5 te zielen. In de kruisrakken, dat is meestentijds wel het plak waar je eventueel een winst helly kennen. Want daar bepalen de slagen van een groot pad. Hè? Ja, daar moet haast altijd een winst uitkomen. Maar we zorgen toch dat het Ljouwert het in het Vaderwinserak op Akkerenboen had. Want ja, als die rakken lang genoeg binnen, dan kun je daar nog wel eens wat uit helly. Lemmer. Nog steeds behoorlijk achterin. Virtueel is de Lemmer nou lang war voorbij. Als je zorgt wat de track en trace meters om jou in het kruisrak. Daar komen we straks pas achter vanzelfs bij het ronde van de tonnen. Dan weten we het wis. Maar hier even een voorlopige tussenstand. Met de achter de namen de meters dat ze nog al is. Maar ten opzichte van de koprenner. Ja, want je kun je alles mooi kennen. Ik bedoel, Jervin rent 6 knopen nou. Grauw rent 6,2. Maar bezorgen ik dat Grauw een behoorlijk groot godslijn had. 221 meter zit er al als je een rechte lijn loeken voor de kop van Grauw. Tussen het Veen en Grauw in. Dus het Veen rent uit en rond voor de tweede keer de hele boei. En wij hadden stopwatch weer indrukt en dan ben we heel benijd. Niet krijgt wie het een dikke 55 tellen tussen het Veen en Grauw. En ik ben benijd wat er nog verhoring in kamer is. Mooie snelheid om die tellen heen. En het rent als het klokje. Alleen nog een Lies Broekreefkazen erin, dacht ik. Hier biedt Jervin. En verder stiert het er als een plank op. Daar is Grauw. Zet ik al de draai in. Nou, dan is dat god net volle Litserwan, als het al Litserwan is. Lijkt het er zelfs op dat het wel eens een beetje grutter wezen kan. Ze hebben zelfs een beetje ontpielen west met het grutzeil, met de trimmerij. Zit al oer de minuut intussen. Nee, dit zijn voor Jervin hele gunstige ontwikkelingen, want het verschil is groter, man. Ja, onzinnelijk. De kop van Grauw om de tonnen op 1 minuut 20. Ek die krees om de tonnen heen met een meter te volle zielen. En wennen onderen in het roemerak. Ja, dit is ook altijd een goed gevoel voor de skippers. Vooral dan voor het Veen. Dat je weet dat je wat de snelheid van je skip is. Hoe hut ren ik nou? Nou is duidelijk dat gewoon het Veen, mooi deze omstandigheden, verschrikkelijk hut rent. Ja, dat jouw betrouwen voor de rest van de week. Ja, ze weten ook die smelle wetterkens hebben hoorn. Daar hebben we dreig. En er komt nou natuurlijk heel dit meer roemwetter. En daar ben ze vaak toch krijg wat beter, hè? Ja, en hier zorgen we Jennewoord in gevecht met Huzum. En Huzum loopt onder het tuig van Jennewoord. En had dus geen vrije ruimte om te draaien. Dus we kunnen haast zeggen dat Jennewoord een plakje woen had. Ze sturen me qua een heel lijn de wal in. Jennewoord ken ik heger. En als hij op een punt voorbij komt straks bij Huzum. En dan, ze gaan om de boei heen. Jennewoord sturen we het ook hier de boei nog net zien om Jennewoord rond het Jan te draaien. Had geen zin om de deun onder te lezen. Een van de mensen die de stand bijhoren. Jennewoord leidt 3 minuten achter het Jervin.
En de Zuidwesthoeker daar nog weer eens een seconde of 8, 9. Zuidwesthoeker zeg ik bedoel Huzum daar nog weer 10 seconden achter. Maar Jenne Wout opscoot naar het derde plak. Huzum voorlopig op 4. De Jouwer en Ljouwert binnen in de strijd om de plakken 5 en 6. Voorlopig is het Rinus de Jong die hem Krees handhaaft op positie nummer 5. Het Jousterskoetsje liet het zien draai heel niet meer te vinden hier in deze SKS-vloot. En vaak in de voorrij te vinden. Willem Zwaga, maar Ljouwert, vliegen hier. Voel hij op, maar liefst drie titels. Had heel lang meedien om het echte podium. Om zelfs om de titelstrijd en zakken daar pas op de allerlaatst wat uit wij. Maar maken wel indruk toen. En hoe komt dit? Ja, je kan wel draaien, Pieter Meter. Maar als jij nou wat terugzielen wil, dan mag ze dat van. De hele mannen, die drukt hem ertussen. Achter de Snitserpannen. Ja, hij lag al op die door bakboord Pieter Meter. Dus hij kreeg rechten. Hier rechten. Maar die is nevens mij nou toch wel een aantal plakjes aanzakken hier. Het is net de dag van Akkerum. De hele mannen voorlopig op 8. Akkerum op 9. En Drachten op nummer 10. Jeroen Pietersma, de man die het juster sa verskorende blied weer en terjochten vanzelfs. Naar de winst op Jenne Wout. Dat weer in 50 jaar net bad. Hij maakt nou met zijn bemanning op plak 10 ontsluiten in deze vloot. Ja, het is Akkerum die dit kruisrak 2 plakken verschieten had. En toch een titelkandidaat. Ja, en wat komt er morgen uit? Dat hege beroep. Dat zullen we morgen te jaren krijgen, want dat kan consequenties hebben zelfs als Akkerum dat alsnog verliezen zoeken. Hier de achterrij van de vloot. De Zuidwesthoeken, Wout en de Lemmer. De Lemmer dus wel voorbij Langwar. Maar verder is het nog net echt naar voren skarrelen. Dus dat zei misschien toch echt wel wat door de snelheid. Ja, het zei ik wat over hoe dicht de scootjes bij elkaar lezen. Je bent er net samen voorbij. Het is net dat er iemand is die maar even hup naar voren skarrelt. Het is goed starten, dat schuiven je het ik maar weer. Het allerbelangrijkste haast. En daar die Jereveen. Ja, en dat brengt dit soort verschillen in kaart. Want het is nu 6 minuten en 40 leen dat we Jereveen is krijgt om de gele pet heen te draaien zeggen. En nu zit er aan de onderkant van de mar alweer om die oren tonnen. Dat had hij dus nodig voor Iensan Roemrak. En daar binnen dus nog oren-scootjes die er nog om beginnen maar onder het laatste rak. Daar komt even een mooie poester bij het VM binnen. Daar moet ze alles even loslitten, want we kunnen zien hoe mooi ski de onderkant is en hoe mooi plat. Nou, die gaan ze opvangen. Maar dit is wel het risico, hè? Als je die er even uit haalt, je kan hem er net weer in zetten. Nee, en we binden nog de hele tijd. Ja, je kan wel zeggen dat we flauw van het buienfront. Maar ja, we binden. Wij ik wel, want we binden nog de hele tijd net van al. En over 2 minuten dan hebben we of 1 minuut hebben we een reglementaire wedstrijd. Dus ben ik benijd hoe de commissie, hoe lang ze terug zullen litten. Litten ze het erop aankomen, want het is haast hoe het frontje, maar het kan nog komen. En daar het veen al helemaal onderwijs weer naar de grote grienen. En dan bedoelen we net het ouderlang was de scootje mooi, want dat waar ik zo neemt in de volksmoenen.
En dan is het echt nieuwsgierig voor u om toch een beetje dat startskip in de gaten te houden als ter verhoringen zichtbaar worden. Want daar wordt aanst onjong als er mogelijk een finish in gegooid wordt of nog net. En dan is het wel even nieuwsgierig wijze lezen gaan, want het is op ter hinne, vinden ze het toch altijd wel leuk om het publiek zo vol mogelijk te betjennen. Het is soms al wat moeilijk te zien, er is ik neer om te dwan, want het is de droeg voor de wal. Dus ze kennen de ton ik net de vierde erin lezen en zeker net met deze wien. Maar het is hartstikke gebroekelijk dat er een fladder wiense tonnen komt bij het strand van ter hinne. Maar wij jaren dat het startskip een orenmanoeuvre maakt, Freek. Nou ja, als het al een keer klopt, dan is de 7 Wolden onderwijs naar een van de bopperste ton. En dat soort budgetten, als we finishen tjennen weer in, dat er mogelijk toch al wat maatregelen genomen worden om die finish erin te gooien. Ik kan het me voorstellen vanuit de gedachte van de commissie van ter hinne, want haar eigen skip leidt op nummer 1. Nou zal dat net mij spelen, maar het is natuurlijk wel mooi dat het zakjet. Ja, en Lidwijk, eerlijk wezen, er zit ik net zo volle meer in de wedstrijd. Tenminste, als we het over de eerste 3, 4 skippen hebben. Jenne Moort is natuurlijk de volley in voorbij. Ken ik het ene puntje waar je kampioen op worden, dan zeg je wel, waar had die man naartoe? Het is net belangrijk, maar de nummer 1 loopt wel een heel eind voor. Daar gaat de 7 Wolden. Die zullen we extra in de gaten houden de komende tijd, want die bepaalt wanneer en waar als de finish erin gegooid wordt. En dat kan het gauw genoeg voor deze man, de Gerben van Manen. Want die willen heel graag echt een oerwinningje bijschreeuwen in dit 74ste SKS-kampioenschap. De middenmoot in de achtervolging. Ook daar krijgen ze in die hoeken alle keer even die extra windpoester. Die ze alle keer knap verstouwen kennen. Ja, dan krijgen we nou toch terug dat de streeftijd van finishen om 4 uur is. Dus dan hebben we nog een jaloer te gaan. Dan zit de commissie geen apen en beren op hun paard. En verwacht het dat de wienomstandigheden hetzelfde blijven. Nou ja, wij blijven het lekker volgen, Freek. Ja, want let wel wezen, er is toch een hele mooie zielerij mogelijk hier op terheen. Hè? Wij worden eigenlijk alle dagen toch wel bedoeld met mooie wedstrijdbeelden. En met echt wedstrijden waar het echt zield worden ken. En dan gaan we wel ooredities meemaken. Het is echt duidelijk dat verschillende scootjes echt verschillende vakkarren hebben. De ben scootjes die liever tussen de bjemkes opereren. Daar ben ik gewoon die gaan liever zo vol mogelijk water onder het schip. Ah, nou, ik wil even met station. De buien komen al wat meer hier. Er moet alweer even vierd worden. Dat hebben we al een tijdje even net zien. Ze konden gewoon de scoort vast hoor. En nou moet er anticipeerd worden op de vlagen. En wordt ze nou aan die grut scoort en de fok even een beetje loslaten. De beelden op het wetter worden jou bijgebracht door Thomas overal. Die niet krijgt dus deun achter de kont van het Jereveen ziet. Deze beelden binnen van René Diek. Zit meestal boven in het bakje, maar staat nou mooi voor op het baggerskip van Sisseling. En dan hebben we Vince Ettema die op een orenpositie echt nog weer shots meidje kent. Dus wij bezieken vanuit zo volle mogelijk hoeken een beeld te krijgen van de wedstrijd. We kennen vanzelfs nooit alles zien, maar toch een knap stukje techniek. Kunnen we toch het meeste bio in de hoeskamer krijgen. Het Jereveen in het midden van het beeld, helemaal rechts in beeld, zullen we grauw. Leidt er nog een eind achter. Daar binnen ze in de achtervolging op het Jereveen daar in de vierde. Stevig op het tweede plak.
En als ze hier dadelijk de bovenste tonnen ronde en ze zo'n 4 woorden aanhouden, dan zullen er in elk geval nog een Vlaarderwiensrak volgen en een cruiserak. De vlaggen van de Centrale Commissie Scootjeszilm van Zels op het wedstrijdwetter om alles in goede baan te leiden. Ja, want er nou we toch even wat rustig momentje in de wedstrijd. Daar heel wat mensen om zijn organisatie heen. Want dan waren er hier wel eens even zeggen van ja, nou is het toch mooi waar van de morgen wat ik maak, liep het palaver. Waarom ben we daar nou net starten? Nou, veiligheidsdiensten, de hele organisatie, de RP te water, Rijkswaterstaat, alle vergunningen. Het hing het al hier om elkaar vers. Dus even wat verscholen, dat is net onderhand. En daarom is er een eindtijd. Dat ging wel zijn, net voor 4 uur starten. Maar ik in de techniek en in de uitsturingen en bijvoorbeeld de track and trace, Steven van der Blezen team. Nou, het gaat hier om, honderden, ik ga net zeggen, nou, maar mijn koers zal het een gauw zien 100 mensen erin als meer die deze hele wedstrijdenreeks mogelijk maken. De achtervolgende groep hier op ter hinne. We hadden over de middenmoot. Akkerum, de hele mannen. En als we de track and trace leeuwen mij en waarom zullen we dat net waan, dan is de lemmer toch een licht beetje terugscoot. Ze gaan schoft op het 14e plaklijn, gang naar Tretjenta en virtueel lezen ze al op het 11e plak. Jereveen en Grauw. Beide onderwijs. Jereveen nog altijd voor. Maar er liep het mij wat onderhand met de track and trace van Drachten. Als er maar wat oors gebeurd wezen. Want die staat hier nu op nummer 14. En die hebben even... Dat zullen alles te krijgen hebben met het signaal met misschien. het signaal even... Al even een klap op het trezerjoen. Maar daar hebben we even een signaal van het Drachtse scootje. Maar die zit nog wel in de wedstrijd. Het Jereveen. Voor de tweede keer om Boppetonnen 2. En nog altijd als leider in de wedstrijd voor dit scootje van Grauw met Douwe Visser. Grauw had het spul echt mooi onder praat. Misschien had de trimmerij dan toch wat opsmieten. We zullen het even checken als er nog een verschil komt in Echterstaan. Daar het Jereveen dat al in het roemerak naar onderen zit. En Grauw die het nog omheen kruisen matten om die tonnen heen. Even een psychologisch momentje misschien, want de skippers Kimmerkoor cheffen zelfs de bemanningen. Nou, het verschil is net groter, denk ik. Want we zitten nu ongeveer op een minuut. Werd het niet correct 21 weer. Dus het lijkt erop dat Grauw toch een liets beetje aan het weeromkomen is. Als het genoeg is, dwar ik te betwijfelen. Maar in elk geval meidje ze het toch weer spannender. Ja, en ze zullen natuurlijk zo dicht mogelijk of zelfs Sietse Brouwer gaan dwingen voorbijvaren vollen. Maar ik denk, ben ik hartstikke tevreden. Mooi plakje weer zo nauw lezen, want zij lieten een hele stabiele reeks in. En als je iedere dag bij de eerste treien zitten,
dan heb je al een hele grote kans om weer kampioen te worden. Ja? De kampioen van gemiddelde, wat hij ik wel vaak neemt. Douwe Visser van Grauw, wiels hier Gerard Pietersma. Krees op het derde plak leidt. En dus ook een van zijn betere wedstrijden zielt. Ja, hij had natuurlijk op Grauw ook al een tweede plak. Alleen dat moet nog even uitvochten worden. Als dat... Nee, dat is ook verkeerd. Nee, hij heeft op Grauw 14 punten gekregen. Ja, sorry. Ja. En ja, een twijfelachtige beslissing. Ik in Schenegen. En daar had er een beroepje ondertekenen. En morgen hier weet hij hoe zijn kansen voor het kampioenschap stieren of dalen. Kan enorm beslissend wezen. Maar hij slaat gelijk een heel mooi gat mooi Huzum. 2,5 minuut achter het Jereveen draait Jennewoord om de tonnen. Jennewoord ontnota een 5e plak en een 8e plak. En hier stiert toch wel een beetje win. Ja, En daar had het scootje van Akkerum toch de nodige moeite mee. Haal jij het waar een beetje lichter. Als het windkracht 2 is, ben ze vaak haast net te horen. Maar deze omstandigheden had er liever net. Ljouwert en Snits. In de achtervolging op de Jouwer. Dus jongen dat Huzum ek om de tonnen is. De Jouwer nog altijd keurig op de 5e plak leidt. En staat het nou rent, dan blijft Ljouwert 6e nog correct voor Snits. ken de Jouwer voor Ljouwerdel. Ken die Oerstag. Ja, daar zit genoeg rond te likken het. Maar Ljouwert is ik in aanval, hè. Want de Jouwer de hele tijd stevig op het 5e plak. Komt Ljouwert nou toch heel dicht in de buurt, ja? Jappie Visser van Snits. Draait je mij met Ljouwert. Zielt ook in van zijn betere wedstrijden. Hier natuurlijk op Grauw een mooi 4e plak. Omdat er nogal wat skippen voor hem bijvoelen door al die protesten. Nog een plak in Jennewoord en een zien op de Veenhoop. Dus dit is echt voor de Snekerpan ontnota. Hier van... En dan komt er dus toch een bericht vanuit de SKS-wij dat er nog 1 keer voor de win zield wordt. En dan zullen ze aanst de finish erin gooien. En kennen we dus uw opmeidje voor het slot van de wedstrijd op Terhinne. Akkerum houdt positie nummer 8 vast. Voorlopig de hele mannen op Njochen. Just toen nog een soort verhoringen voor die Elke. Of kunnen we u toch een beetje op meidje voor een wedstrijd die het uit die no leidt richting finish gaat. Ja, de nummers 1 tot en met 4 hebben een redelijk gat. Ik ten opzichte van mijn koor. Maar van 4 van de Jouwer, die heel knap zielt op een mooi 5e plakje. Onder mij het 11e plak zit er nog van alles in. Want ja, de Zuidwesthoek heb ik nog net zo vaak neemt. Maar die, ja, die zielt ik stevig, of ja, stabiel op het 10e plak. Wordt nou Woltro de Lemmer voorbij zielt. En Sakkert weer een plakje. Drachten is weer in beeld. Maar ja. Maar ze horen genoeg afstand van elkaar. Ze zielen alle hier redelijk op safe.
Lemmer, waar gaat die heen? Die wil net dat de Zuidwesthoek door hem heen rent en loeft even een eindje op. En dat kost het ik ben meters. En daar gaat Heerenveen dan het kruisrak in. En dat zou dan het laatste kruisrak van de wedstrijd worden. Dat zou betekenen dat de Gerben van Manen onderwijs gaat naar de finish die er dadelijk ingooid wordt. Voor haar eerste dijtitel van dit seizoen. Ja, en we vinden het al hartstikke logisch dat Heerenveen altijd zo voorin zit. Nou is het natuurlijk een snel skip, maar het is nog een hartstikke jonge bemanning. Hè? En al van het eerste jaar dat ze mooi, die rekken ze gelijk op het tweede plak en die op de laatste dag nog op het kampioenschap. Nou, voor Vlietnier heb ik al neemt. Dat ze, nou, op punten haast nog beter wie dan Grauw, maar ja, ze werken het reglement net, maar ik op een haar nooit het kampioenschap misten. En nou ik alweer zag, goed uiteenzetten, ik op deze wedstrijd, dat het al een hele, ja, je zag het al als een hele volwoeksen ploeg en het binnen maar ijs. Hele jonge jongens die nog maar kwart met elkaar zielen, dus ja, dat is echt petje af. Ja, en dat je dan nou al constateren moet dat het enige wat je nog verbeteren kennen is één plakje hegen. Ja, dan moet hij er eens een keer komen. En dan hopen we net dat Joop Zoetemelk effect voor hun. Want de man die achter hun vaart, Grauw, ja, die had al wat ervaring op de teller hier. Die vaart al jaren mooi. Ik al jaren een hele stabiele, vaste bemanning. Hij zei het vliegen hier echt zo mooi, hè, na jaren. En ziet ze, ja, van Jems kan het dat je nou net won ha. Maar Jemtie komt dan wel, ik ben al een stuk ouder, ik zal net zo vaak mee kampioen worden. Dus let mij nou maar even genieten, dan neem je hem het met de tijd maar over. Leeft net al te gauw. Maar hij viel wel degelijk on dat hier een talentvolle lichting on zit te komen. En eerlijk is eerlijk, hij heeft het zelf natuurlijk staan gewoon wat rieper en wat ouder. Maar voorlopig is hij nog altijd de te kloppen man hier in de vloot. Maar beslist net minder gretig. En als we dan even naar de klokjes sjuggen, dan is het toch het vingen wat een heel eind uitroen is op Grauwjer. Het is meer dan 600 meter. Ja, daar hoeven we net meer over in te zitten. Al er geen mastbreuken en lekken en tonnen of wat. Of wienvlagen hoe de maar komen. Ljouwers coach trouw in de middenmoot bij de Jouwer. De Jouwer leidt wel als binnenste skip. Daar zou misschien nog een beetje strijd komen kennen. En we zullen ik beziekje om voor jou in de gaten te houden in hoeverre er die protestvlaggen meegaan over de finish. Ik kan hem nou net zien, want hij altijd er hing het er achter het grutzeil. Ja, dit is echt een liesbietje wat vaak zijn we het nadeel van die zonglasbaan. Als je na die eerste ton een bepaalde volgorde had, dan is het toch vaak zo dat echt de volgorde blijft. Hè? Hoeft net altijd. Het goed net, maar ja, we zeggen joh, dat er gewoon ja, heel weinig variatie in de slagen zit. Toch de geen één uit de top waar ik een extreme aanval die om gelijk bij de tonnen trode wien te gaan en een hele andere kant uit te zieken. Ze volgden elkaar heel tijd in hetzelfde spoor. Ja, en ja, dan worden de wedstrijden toch wat een beetje saaier. Ja, daar is soms neer om te doen. Ik kan heel goed begrijpen dat de commissie het net aandoorde om die gate erin te gooien. Ja. Maar dan krijg je wel wat interessantere wedstrijden. Ja, ze stien er hier voor. Het wie hun eerste karwest uit de waarsomstandigheden. Talitten hier die op een delbaan. Maar ja, veiligheid gaat natuurlijk voor alles. En dan kan de commissie ook constateren dat het vertoeten die had om de wedstrijd wat uit te stellen. Om die slimste bui voorbij gaan te laten. En toch nog een volwaardige wedstrijd hier op de hinnen te krijgen.
En voorlopig pakt dat vooral heel goed uit voor het Heerenveen. Bij Sietse Brouwer. Want die zielt er een eind uit, Joert. Die had het spul perfect onder praat. Trok hem vanmorgen nog even op het palaver. Op de routebespreking. Ja, we dan te zitten. Ga hem nog even vrij. Waar maak ik me hier zetten? Oh, zij zet maar op mint. Hak die in. Bedankt, Sietse. Puntje. Puntjes binnen. En soeverein. Onderwijs. Nee, die finish die het ongetwijfeld zou staan gewoon in het wedstrijdwetterlijn wordt. Daar Grauw. Ja, dit liep het heel spannend, maar neem van u zo'n. De afstand is behoorlijk. Ja, dit is een beetje optisch bedrog. En Graus en de Heerenveen zullen er alles aan dwalen altijd maar boppen de Graus te lezen. Dezelfde slag te maken. Net te lang trots zitten. Wordt de wien extreem. Dan krijg je hem beide. Ja, er zitten nog een paar leuke vlaagjes in. De gangboordjes streamen ze nou en dan nog even vol. Maar ze kennen het verstouwen, ze kennen het makkelijk ha. Concentratie onboord bij Sietse Brouwer en zijn man. Stijlvol onderwijs, nee die finish, nee hun eigen thuiswetter hier de winst. Dat maakt het waarschijnlijk extra mooi. Ja, je trainen ik altijd. Er zijn altijd een stickers wat scootjes die hier op een snitse maar altijd trainen. En dat doet dat vinger ik altijd. En dat had toch voordeel. Het zeil staat er echt op als een planken. Keurig uittremt. Het klopt het al een keer. Bij deze windkracht bieden ze in elk geval hoe het spul erop maat. Nou, wat zult wezen? Nog 1 of 2 klappen door de wind en dan maat ze toch ik haast in de buurt komen, hè? Ik denk dat ze nou redelijk op de bopperste ton komen. Nog niet een klap kom heen. Der Grauw. En dat trek en trace klopt. Qua meters, dan is Grauw toch weer wat dichterbij kan. Nog net verontrustend, maar het is eigenlijk wat we haast alle dagen joggen van Douwe Visser van Grauw. Ja, hier zag ik mooi even wat ik ze correct bedoelde. Hij gaat vaart vlak Grauwdel en dan gaat er in dezelfde slag lezen als Grauw. En dat betekent dat er altijd ten opzichte van de wien aan de boppenkant leidt. Dus wat Grauw ik doet, ja, die zilder, het gaat is ik heel groot. Maar dit is wedstrijdzielen en dit is finishen. Gewoon in verdedigend lezen. Zo Grauw nou weer een slagmaatje. Jet Jerre vinden we mooi. Ja, het bovenste skip dwingt dan het tweede skip, hè? Ja. Dan ben je de baas. Dat weer precies was om bij de finish van Vlinier. Ja, we zeggen het toen Grauw en de hele mannen. Hè. Toen dacht ik, Grauw, ik maak de hele mannen er maar even bij. De winkel wist om in kampioenschap. En die zoek ik dat gevecht hoor. Dat kon ik net winnen. Ik echt even een spiegelgevecht. Oorstag, weer oorstag. Dan gaat het net meer om de afstand, maar dan gaat het om het plakje weer lezen. Want, ja, daar is de kotter. Vind je nou de finish in zicht? Nou, dit hier is even nodig. De man van Heerenveen.
toch een iets beetje teleurstellend uiteindelijk in dit SKS-kampioenschap. Zullen nou echt naar voren, melden haar in die kopgroep. En dat maakt het kampioenschap natuurlijk alleen nog maar interessanter. De nummers 2 en 3 op dit stuit. Grauw en Jennewoord. Jennewoord een heel eind onder Grauw. En daar weer een heel eind voor. Zullen we Heerenveen. En dan zullen we nou toch haast zicht krijgen, matten, op die finishlijn. Daar is de tonne met de gele pet. En wat is dan gebroekelijk, Elke? Ja, ik gewoon, zij zullen in feite gewoon de baan. Hè? Dus ze hebben nou de kotter hieronder. Deze camera die staat op de finishkotter. En die, dit is dus, wat ze toch deze lijn hier, bij die boei met mooi de gele pet ronde. En dan ben ze er terug. In dat geval binnen ze er vlakbij. Valt het schot voor Heerenveen. De blijdschap is te begrijpen. Het is Sietse Brouwer die hier de eerste dijpietel verovert op ter hinne. De eerste oerwinning voor Heerenveen. En dat zal een ontlading aan bij deze man. En degene die er vlakbij bivakkeert is uw collega Roelof Lausma. Die sjocht wat er Bart onboord van de Gerben van Manen. Nou, ik denk dat de high fives op binnen, jongen. En de kroepjes en de knuffels. Just die hebben wel van Drachten, Ek Rutteman, King Gould. Ik weet net of je Gould wordt, want zij winnen wel vaker vanzelfs. Maar ze zijn echt een griezelig bliedje. Van het vooreind naar achtereind van het schip. Elke niet zit te juichen en te springen. En die glimlach van Sietsekel is nou op een 50 of 100 meter binnen van zo. We kennen hem gewoon zien. Wat is hij hoe griezelig blieb maar deze oerwinning. En wat zullen hem dat een opluchting, Jan. En wat jou altijd weer een mooie spanning in het kampioenschap. Want we zeggen nou achter u dat Grauw oerfinistreek komt. Zie je toch volle minder rond ertussen als nou, in het begin van de strijd. En nou ja, zij zijn er heen en weer een 12 voor Grauw. Kroept is ook heel dichtbij. En Heerenveen op nummer 1. Ziet ze zwaait nog even, voesten omheen. Ja, dit is prachtig. Sport in optima forma. Nou, we kunnen constateren dat het al een keer goed west is op ter hinne. De wedstrijd is uitgesteld, is gelukkig uitveen. We gaan uitslag. En hebben we een mooie winnaar hier, Elke? Ja, fantastisch. Een goede starter en een snelheid in het schip. Die voorsprong uitbouwen kennen. Ja, dan ga je macht. Maar ik Grauw, ik geweldig ontzielen. En ja, dit bent zo'n als deze weddeman weer rekken mee horen matten. Ek heel stabiel joert. Het scootje van Jennewoord met Gerhard Pietersma. Hij mast wel wat ruimte laten naar die beide koprenners. Maar gaat hier heel krees als tredde oer de streek op ter hinne. Een treien kunnen we noteren voor Jennewoord. En dan is het wachtje op het scootje van Huzum bij Johannes Meter. Die had lang in duel west met Jennewoord. Moest hem in de eindfase van de wedstrijd toch correct geen litten. Maar ook een vierde plak is voor Huzum voor zelfs een prima resultaat. Want die had als meeste resultaat een 16. En kunnen ook constateren dat hij een hele goede eerste week draaien. Huzum, die zo nou dadelijk het beeld in Silematten.
Daar ben ze. Nog even die fok. Een beetje strakker aan, een beetje tempo draaien. En dan zal hier het finishkort volgen voor Johannes Meter. Ja. En hij weer wat gripperig en ziek van de Monik. Hij is net fit. En dan toch weer zo goed onder start. Al een paar dagen is hij dat. En ja, hij presteert nooit tevreden, niet lijkt het mij. Ja, je Mooi dacht, is. Jere, hoe zou het dan doen dat er fit is? Ja. Ja, en de jouwer, die we niet eens correct zeggen, die had haast de hele wedstrijd op plak 5-lijn. Die mag nog een eindje. Maar dat kot is wel aardig grut, dacht ik, hier. Krijg je nog een mooie... Ja, daar ben je Ja. blij, hè. Rinus de Jong. Nog één keer het helm houdt naar een talhoeken. En daar is het schot voor de jouwer. En dan willen we vanzelfs heel graag weten hoe de reactie is van Sietse Brouwer van het Jereveen. En dat kennen we leren, want die staat bij uw collega Geertje de Vries. Sietse Brouwer, Win, de skipper van Joet. Wat is die eerste reactie? Fantastisch, ja. Dit is wel goed. Ja, machtig. Mooie statie onderin. De leider ik keer met grauw. Hè. En, ja, we hebben voor de leiding pakken met grauw. En dat was super. Nee, de statie was van mij precies goed. En ja, dan is genieten. Ja, genieten als je dan tot veel veel deel kent. En dat is mooi. Is dit al een keer? Nou, ommekeer. Ik praat het van ommekeer. Het gaat altijd wel goed. Dus, Grauw weer nog net fantastisch. nee, maar hier was geen reden en kleren. Dat wie gewoon iets eigen domme radschuld. Maar dit is ik uw schuld dat we nou eerste werden. Ja, en vorig jaar weten we het natuurlijk al een jaar. Je hem gangen voor het kampioenschap is, nou ja, op een hierke net slagen. Je bleef zo geconcentreerd zien. Want ik zie hem altijd heel geconcentreerd. En het is nou even uitbundig blied, maar dat is... Je bent heel serieus. Ja, maar dat vind ik. Wij willen graag winnen natuurlijk. Hè. Wij, ja, daarvoor doe je sport. En, je kan wel net serieus doen, maar dat heeft totaal geen zin. Dat is misschien een cliché, maar ja, natuurlijk ben we serieus. We hebben een hele hoop fans hier, ik weer. En dan wil je gewoon goed zielen, absoluut. Maar je bent ik wel gezellig iets meestal. Ja, natuurlijk, we moeten een beetje een combinatie vinden. Hè. Maar wij hebben gewoon een hele mooie ploeg, jonge jongens al hier. En ja, nou, ze hebben al hetzelfde doel. En ja, dat is gewoon hartstikke fijn. Hey, nog even over Joet en die wien. Wie het goed het was? Ja, wie hebben goed gedaan. In het begin ja, gingen we een reefje, dacht van voor de start moeten we nog uitherren. Want ja, we gingen iets te min druk, maar vlak voor de start, naar mijn idee, namen wij wat daar. Dus toen was het wel perfect eigenlijk. Uit de start waar ik. Het was de route wie flauwde de wien wat ouw. En toen moesten we wel uit, want we gingen weg te min druk. En nou, dat hebben we toen ik gedaan. Bij de bovenboei. En, ja, dat moest ik wel, want ja, dan is altijd druk nodig om een lekker gevoel te krijgen, om een snelheid te creëren enzovoort. Op naar Langwaard. Op Langwaard, ja zeker, zeker. Ja, dat weer Sietse Brouwer. Een grutske skipper en terjochter vanzelfs, want hij wint hier op het thuiswetter van Jereveen. Biedt ter hinne zijn eerste dijtitel. Wij kunnen constateren dat het Lemsterskoetje in elk geval mij de protestvlaggen op positie nummer 11 oer de eindstreekkamer is. Wat zijn we hier 12e? De Zuidwesthoeken die koerst op een tredje plak af. En dan is het wachtje nog op Langwar. Dan hebben we de finish compleet. Hebben we een volslijne wedstrijd hier op de hinne. En ben we heel blij dat het toch nog trok in koeren. Want de dreiging weer grut van de Tonger en de Bliksem. Het meeste is gelukkig hier om de maar heen gang. En dan sluiten we hier af van de Snitsermar. En sjuggen we jou heel graag morgen weer om. En dan binnen we op Langwar. Graag ontmoen.